Put your hands up in the club, en ze staat in het thing. Hoe ver je? Amper klaar, oma. Is mooi. Word je klaar als daar, nee? Dan moet je alsjeblieft voor mij die 2 grote bakken onder in de zinkas mooi schoonmaken. Maar want is oma dan vanochtend op pad? Oma doen een beetje meer moeite vandaag als die andere tijden wat oma je uitgaan. Ik ga mijn skuld gaan collect. Oma gaan wat? Mijn skuld gaan collect. Waar? En hoe kom zoeken maar zomaar die 2 bakken ook samen? Die 2 bakken gaan samen mijn skuld gaan collect. Ik versta niet zo lekker niet. Oh, vader toch, Marina. Ik ga een begrafenis toe en die 2 bakken gaan samen om mijn skuld te gaan collect. Verstaan jij nou, slowpo? Ik verstaan het, oma. Maar wat ik niet verstaan is, hoe komt die... Oma? Maar wat zing je? Wil oma toch niet eens zo bij je kost bij die begrafenis weg te rani? Hoe kom je? Dat is verkeerd. Oma gaan we die andere mensen zien met grote bakken daar gereed staan om kost weg te draaien. Oeh. Zo toen Jennifer bij mij komt geld lenen, mij niet terugbetalen. Dus alles hankie Doris. Nou is zij overleden en ik wil nog mijn geld gaan collecten. Nou is ik verkeerd. Maar niet op die manier wat oma dat wil doen. Leer mij, juffrouw. Op wat manier moet ik het doen? Hoekom vraagt oma net die geld bij een van die antische familieleden niet? Nou wil oma staan en kost wegdraaien. Die mensen gaan oma snaaks aan kijken. Marina, denk jij, ik waar je nou nog wel lelijk aankijken? Mensen hebben al bij je erge dingen aan mij gedaan, behalve net kijk. Ik kan niet geloven, maar wel zo kleinlijk wees je dan. En ik kan niet geloven, jij is voor mij te komen zeggen wat ik moet doen met je. Smaak je zeker? Dat is niet dat die oma. Ik voel me niet, het is onnodig dat oma die allerlei moeite moet gaan in dit voor revenge. Die rechte woord is backpay. Nou gaan oma gekend worden als die anti wat Ali kost bij die begrafenis weggedraaid wordt in die plek van haar geld. It wasn't matter. Ik moet iets die deel krijgen. Zij heeft mijn geld geëerd. Ik ga nou de laatste sapper enjoy van haar begrafenis. Anyway, oma zijn skirt is recht. Dank je. Nou kan je beginnen uit 2 bakken. Dat is amper invaltijd vullen. Ja? Wat nou? Besef hoe groot is die bakken. Nee? Nou, wat daarvan? Oma gaan ten minste 15 mensen zijn kost van de la wegvat. Wat de lawaai. Alles wat ik vandaag van haar begrafenis af gaan wegdragen uit 2 bakken, wat bij de 8 kg combined is, behoort aan mij. Als die waarde van mijn schuld wat ze mij schuld. Ai nee, ja. En hoeveel schuld die anti anyway van oma? Marina, een volle bedrag van 31 en 70 cent. Ga maar een aantrek. All the single ladies, woo, put your hands up. Hallo jullie, zomaar Sari hier van de Karoo. Dank dat jullie hier de video gekeken. Remember om te like, te comment, te share en te subscribe aan die channel.